Het is 4 voeren, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. De skutter die in Ranestedt de sneldieken onveilig maakt, is min voor het imago van de sportieve skutter en de shitverenings. Dat zei Berend Vries van PD Outdoors in Dokkum dat luchtbuksen verkeerd. Bij Rotterdam binnen intussen al meer dan 30 auto's rekken. Nevens de Vries gaat het om een zwierwapen dat waarschijnlijk net in een reguliere winkel kocht is, maar op internet. Het is echt een hele zware persluchtwapen. Het is echt een hele zware jongens. En ook de bijbehorende koers die hebben hier. Ja, dat verkeer je wij hier dus net. We hebben wel persluchtwapens, maar die zijn net zo extreem dat voor dat soort doelen gebruikt worden kan. De politie heeft verleden week een Roemeense inbrekkersbende oprollen. Daarbij is in de Insulindistrict in Ljouwert een grote partij stel Godvoen. Het gaat daarbij om de meest uiteenrennende zaken. Van iPods en televisies om mij oude munten en sieraden. Het meest bijzondere is een soort van factuur. De politie wil graag weten wat de eigenaars van het goed binnen. Naast dit spul hebben we nog meer van dus. Dat binnen LCD, televisie, spelcomputers, console en neem maar op. Daar zijn we nog druk bezig om een gewoon van serienummers om daar eigenaren bij te vinden. Maar dit spul, we zijn ontziek in nu zijn eigen politiesysteem. We kunnen hier geen eigenaar bevinden. De bende bestaat uit 4 Roemenen. 3 daarvan binnen vriendenwieke oorhouden in Serhusterveen. De 4e is nog op een vlecht. Het vak van skippenhoerder dreigt ik in Friesland uit te sterren, omdat ze heel iets minder werk hebben. Gemeenten bezuinigen hier op het bewaaien van skip en herders krijgen geen subsidie meer van de oerhiet. Friesland telt nog 4 skippenhoerders, maar van hoe lang nog is maar de vraag. Wilma de Vries uit Tietjerk had 300 van haar 400 skip al verkeerpje matten, omdat er net genoeg werk meer is. Lie down. Suus, look back. We hebben hier in Leeuwarden Kamminga-Buren. Groene Ster, nou, het zijn prachtgebieden om daar inderdaad met een kudde te begrazen. Als de provincie, want die krijgt het weer van de overheid, de subsidies niet ontvangt, dan zal de kuddes als eerste weggesaneerd worden. Want we zijn toch duurder als een klepelmachine of een maaimachine. Staatssecretaris van Landbouw Henk Bleker zal het probleem takkenmannen in de Tweede Kamer bepraten. De fractie van de SP stelt Kamervragen hoe de riante ontslagregeling van een jerdere functionaris van het ziekenhuis de Tjongeskoos. De man die in 2009 ontslagen was door het ziekenhuis op het Heerenveen blijkt zo'n gunstige vertrekregeling bedongen te hebben dat zijn vertrek het ziekenhuis 1,3 miljoen euro kost. Dat Nijs het haar verbuistere reacties laat. De SP wil dat minister Schippers voorkomt dat zwaar geld gebruikt wordt voor de regeling. De bibliotheek van Smellingelaan heeft dit jaar een groei van 16% van het aantal uitleningsstroommakken. Ik ben er 100% meer leden. Voor de directie van de bibliotheek komt dit als een verrassing. Bibliotheken hebben het correct dreig. Op een protoplanken wint het aantal leden waarom en er maakt een vestiging sticht. De groei zou te dankje wijzen aan het minder simmerwaar en de recessie. Er toch minder boeken kocht worden. 20 vrijwilligers van over de hele Wraadwaai helpen op dit tijd steeds bosbeheer met onderhoudswerk. In natuurgebied de Mieren bij Twiesel. Menen en snoeien ze op plakken dat het te wierd is van Grutark. Via de Stichting Internationale Vrijwilligersprojecten komen jongeren uit onder andere Italië, Oekraïne en Spanje naar Friesland om 2 weken vrijwillig in de natuur te werken. Voor het eerst willen ze nog inzetten in Noord-Friesland. Steeds bosbeheer bespaart ze op personeelskosten, maar waarom doen de jongeren het eigenlijk? De vrijwilligers die willen graag wat van het land zien. En ze hebben natuurlijk verleid van wat contacten, het zijn studenten. Dus ja, op deze manier komen ze toch in contact met de horen meesten en cultuur en natuurlijk de omjouwing. Het is echt wel, ze schroven wel in op een project waar ze dus in de natuur binnen, dat weten ze wel. Het is net alleen maar werk. De jongeren slikken nog te water in, fietstochten maatje en een bezoek te brengen om kamp Westerbork. Het waren er nog. Joen en vannacht een paar buien en een gratis njogen. Morgen eerst een soort bewolking en mogelijk nog wat rein. Middags komt de zinnen erbij en het wordt dan zonnetje en 18 graden. Er stiert dan een matige noordwestenwind. En het zag hier deze kwartierjoert dadelijk hier en simmer in Friesland. En ik meld me maar meer Fries Nijs, om 6 uur.